Ja, 3 vrijwilligers werkzaam bij het Vlaagsmuseum. Maar Reni, kun je even in het kwart vertellen wat het Vlaagsmuseum is en wat er is te zien? Heel kwart. Nou, dat werd een hele toer, denk ik. Ten eerste is het alle dagen iepen. En dat is op zich al heel uniek. Alleen wij jouwen net alle dagen demonstraties. En daar gaat het eigenlijk om, van demonstreren. Maar het hele proces van dat het gang, maar het vlaagsblomke wat verbouwd wordt tot het lin. Dat is het eigenlijk, tot het meisje van het lin. Dus dat hele proces dat het gang, 100 jaar lin ongeveer, dat wordt zelden. Dat kun je zien. Ja, dan kun je een demonstratie onvregen. En het zomer dan ben ik en dan ben we daar. Dus dan en dan ben wij daar. Dus dan is het zelf zien wat het inhoudt. Ja. Even te Egbert. Ja, je werkt echt bij in het Vlaagsmuseum als vrijwilliger. Wat voor rol heb je? En dus ook even naar... wij doen ik hoofdzakelijk de roenleidingen. Ja. En ik kreeg er wel eens een machine. Ja. Dit kan PNA'en maken voor die oren die we verslieten. Oké. Dus ik zit in de metaal, dus dat is dan ook wel makkelijk, hè? Ja. In de metaal. Ja. Maar je jouw demonstraties, door nog je mek bij of net? Alle treien. Ja. Alle treien. Ja. Oké. Ja, en nou hiet het museum het Braakhok. Waar kun je even uitlezen wat het Braakhok betekent? Want ik heb er misschien wel hele warme beelden bij. Nou, het Braakhok houdt dus in. Vroeger moesten mensen beslist werken om geld te verdienen. En dan gingen dus vlaaks, die hebben ze 2 jaar hetzelfde product. Het eerste jaar haalden ze de knoppen uit, dus het zie je eruit. En het tweede jaar gingen ze met de stengel aan de slag, omdat de mensen, dus weer een soort werkverschaffing, daar kwam het een beetje op del. Ja. En dan kocht de gemeente vlaaks bij grote vlaaksverbouwers. En dat waren in het hok in hier, dus, want het is een bestaand braakhok van meer dan 100 jaar lang. Dus daarom is het nog steeds een gebouw van de gemeente, het onderdeel van vroeger. Ja. En dan later van Noord-Friesland dus. Ja. Hey, Reni, waarom is het zo mooi om te werken daar in het museum? Ja, nou ja, ik ben er flink hierbij gekomen. Toen dacht ik, dat is toch hartstikke leuk in het eigen dorp. We zijn Perialien, ben we daar kwamen te waaien. En ik wist dat er vrijwilligers nodig waren. En ik dacht van, hoe maak ik een wijs dat ik daar mijn ei wat in kwijt kan. Maar ik wist net correct wat het inhoudde. Nee. En deze beide mannen die alleen naar de demonstraties. Zo ben we flink hier op een paard. Maar ik ga me er wat in verdiepen. Van wat houdt het in. En het is echt... het lin, dat komt weer helemaal op. Hè? Dat is net alleen van Jetties. Dat is wel zo, maar het is helemaal op de achtergrond kwam. En dat is nou weer een hot item eigenlijk. Hè? Om het in het onfries te zeggen. Ja. Dat we erachter komen dat het verlenging is haast. En dat het nou juist een heel wichtig en duurzaam product is. Ja. Het lin dus uiteindelijk. Ja. Evert, door burgers als vrijwilliger in het museum. Hoeveel tijd zijn er week aan kwijt? Nou, dus me krijgt hoe druk het is met mensen als ze me bellen dus om even dus een stukje demonstratie. Want we hadden dus wel een filmpje wat ze zien kennen. Maar dan hebben we de apparatuur achter het glas. Dat staat er stil en dan kan ze echt niet komen. Dus dan bellen ze mij en dan als het rode week is en het gaat om 2 of 4 of 6 mensen. En dan krijgt hoe een grote groep is. Dan ben ik dat dus de rode week altijd alleenig. Hoofdzakelijk. Ja. En want Eibert en Rennie winnen tot nood altijd buiten werk. En Eibert is nog steeds aan werk. Rennie houdt misschien op. Ik begreep nu, dan kan die ook een keer door de week invallen. Dat is net misschien, dat is zeker. Dat is zeker, ja. Dus dan krijg je het een beetje makkelijker, maar goed, door de week. Dan hebben de mensen zo dat filmpje, dat vinden ze dan wel goed. Ja. Maar sinds wij dus 2018 digitaal worden binnen, hebben wij dus, vinden mensen het stukje beleving, dat missen ze ook toch wel een beetje. Vandaar hebben we dus echt die sneuren alle naast, en zodra naar de bloei en het vlaaks. Dus in de bloei staat en in augustus weer uitgaan. En in die weken ben wij een beetje iepen dus alle sneuren. En dat hebben we dus een beetje weer omgebracht in 4 maar we zijn met 12 sneuren begonnen. Van maart zien je dat jongens Krijgsland de laatste 3 keer 4 of 6 uur. En ja, daar moesten we elkaar even afwisselen kennen. Hè? Daar gaat het dan even om. Ja. En we gaan verleden jaar hebben we zo'n keer op locatie West. Waar we voor vregen worden dus om een dag oude ambachten zien te letten. En daar jaren wij dus echt bij. Dus wij oefenen een oud ambacht uit van meer dan 100 jaar lang.
En nou, dat vinden sommige mensen heel interessant. Ja, hoeveel bezoekers hebben je hem zo? Nou, door de week of per maand? Hoe moet ik het Nou, zeggen? nee, in de winter is het heel rustig. Ja. Maar dan samen niet, en dat is pleinier een beetje begonnen. Er zijn mensen die plusbus begint wat om te rijden. En daar rijden chauffeurs op, die altijd als chauffeur als beroep gewoon. En die zijn vrijwilliger op die bussen. En dan komen ze, nou, 12, 3 busjes tegelijk. Dan heb je 24 personen. Ik neem maar wat 18 busjes. En die komen soms overal samen uit Grensland of Friesland wij. Ja. En dat ik voor hier in 2 weken tijd, hier 75 in 2 weken. Dus dat ken ik. Maar dat ik daarvoor weet altijd lietsere groepjes en groepjes uit de buurt. Of dames die op een fiets even mee die vullen willen en even ergens zitten en dan heb ik een drankje ergens waar willen. Die komen eerst in het museum om 2 uur in het museum. Ja. Nou ja, je hebt zeker vrijwilligers, hè? Dat hij hem eigenlijk natuurlijk hoor, joh. Ja. Hoeveel mensen hebben hem eigenlijk nodig? Nou, wij mannen 4 of 6 erbij, gaan ze maar nog dromen geven. Zo, dan kunnen we ook wat impulsjes zijn, dan hoort iedereen elke week ook net mee. Hè? Nee, maar dan maak je er even lood op dromen. Ja, nee, nou, want het vlindier hebben we van al heel juni tot eind september hebben we misschien 3 of 4 sneunen thuiswest. Ja. En voor de rest hebben we altijd wat. En omdat het op ons 3 in deel komt. En aangezien de kaboutertjes bij mij thuis permanent in staking ben en bloot er thuis al wat lezen verzeild. Dat zit nou zelf al je mensen te luisteren. Dan ben ik gewoon weer maar prachtig leuk boek. Wat was dat als vrijwilliger kennen? Vooral het verhaal brengen. Dus je moet praten kennen? Ja, eigenlijk daar komt het wat op deel. Ja. En natuurlijk wat kennis delen. Maar het hoeft net, de hoeste kennis nog net te hebben, Nee. ja? Maar dat heer ik ook net, ja? Nee. Dus ik ben er flink direct in roegelen. Nee. En dan leest hij wat in en dan gaat hij even mij, hey, ik had ik van deze bij de man geleerd. Ja. En het is ik wel eens dat ik denk van, het nou wel het goeie zijn, maar nou ja, die mensen weten echt soms eigenlijk net wat ik zei ze maat, hè? Nee. Dus, Nee, maar dan komen de mensen, de bingo, die melden zich gewoon. Hoe gaat het dan verder? Als ze even contact met je gewoon hebben? Nou, ze ziet je altijd dus telefonisch contact Ja. met mij of via de mail dus. Ja. En dan praten we datum of tijdstip al en dan is het af door de weken. En die sneunen, dat dus met meerdere groepjes mensen die er dus echt wat met vlaaks hè. Ja. En dat zijn size of zo'n instanties. En dan fietsen ze aan 30 kilometer op een dag en dan ben wij vaak als 2 aan de beurt. Ja. En weer wordt het verbouwd de laatste periode weer. Hier bewerkt het. Dan gaan ze naar Metselwier een bakje koffie en dan krijg je een vlaakskoekje erbij. Ja. En dan zitten shitjes in. Hebben we nou een keer een automaat ergens in Ternaat. En dan hebben we in Blijen hebben we die bedrukt het liggen. Oké. En die had dus ook al je van die warm waterketels daar. En die had al je verschillende plantjes. En die brengt ze dus, dat kleurt, dat blijven versprekken. En die mooie dingen met de vlaaksstengel erin. Je hebt een internetsite, heb je zo'n het braakhok.nl. Daar kunnen mensen zich gewoon melden? Dat kun je dus opzoeken hoe wat. En daar staat iedereen gelijk een telefoonnummer bij. En dat ben ik dan toevallig. Ja. Nou, hartstikke mooi. Nou, ik denk dat er vast mensen binnen die bellen kennen. Ik hoop het. ja, hoop ik. Maar dat had ik een beetje een andere functie gekregen. En dat komt direct van. Ik hier voor 14 dagen in Uitboerum. En die in een beurs in Rotterdam. Die wil graag even wat lin mee hadden. Dus ik moest dat van tevoren even bewerken. Want vlaaks wil alleen bewerken voor als het dus wie het best had. Rotje. Oké. En dat is altijd een jaar later, als dat mooi waar is aan in augustus, juli, augustus, dan hebben we een rotje. En dan hebben we een 20, 30 scheven door in het water. En dit leidt er 8 of 9 dagen in. Maar als het te langer in leidt, dan is het verder. Dan is de vezel ontast. Oh, dan ben je maakt met de dus led. be- Ja, dus dat dat maakt maakt precies dus wel op beslist. tijd weten. Ja, Ja, oké. dus daar ben we wel aardig van het titellijst in. En dat slaat lijst die gelukkig aardig goed. Reddy, Evert en Evert, ik wil je bedanken van je taaljochting. En laten we hopen dat de protomeester even reageren. Want het is natuurlijk een prachtig dat het museum bestaan blijft en het Ja. heeft voldoende vrijwilligers daarvoor. Tegen dank. Dank u wel. Graag Ja, gedaan. maar ik bedankt. En je bent bedankt, ja.